Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 6 juli. Commerciële bedrijven verdienen tonnen per jaar aan parkeren in Zeeuwse steden. Helemaal nu je nergens meer cash kunt betalen en aangewezen bent op die parkeerapps. Veel mensen hebben geen idee hoeveel ze extra betalen door zo'n parkeerapp te gebruiken. Bij sommige apps komt er wel 15% bovenop het normale parkeertarief. Ja, dan betaal ik per transactie betaal ik iets. Ik weet niet precies wat het is, maar het is een paar dubbeltjes. Weet u dat u soms extra kosten kwijt bent? Het staat ook altijd netjes op de factuur, ja. Ja, dat weet ik wel. Dat staat er vaak bij, inderdaad. Weet je hoeveel? Nee, zou ik niet weten. Is dat voor u reden om daar nog eens over na te denken? Nee, want het is zo'n klein bedrag, dat vind ik niet... nee, het gemak gaat dan voor, ja. Het genoegen van naar de parkeermeter lopen en daar van alles in moeten toetsen en noem maar op, dat hebben we dan niet. Alhoewel de ontvangst hier wel bar en boos is. Omdat het vaak sneller is om te betalen. Dan hoef je niet bij een automaat te staan. Kan je gewoon snel even de app aanzetten. Het gebruik van parkeerapps nam de afgelopen jaren snel toe. In Middelburg werden vorig jaar 60% van alle parkeerkaartjes met een mobieltje gekocht. Een auto is gisteravond van de Polrendijk bij Veren gereden en in de bosjes tot stilstand gekomen. De 18-jarige bestuurster uit de gemeente Tholen is met een ambulance naar het ziekenhuis gebracht. De politie sluit niet uit dat alcohol een rol heeft gespeeld bij dit eenzijdige ongeval. Daarom is in het ziekenhuis bloed afgenomen om het alcoholpromillage te kunnen vaststellen. Een 23-jarige man uit Veren, die als bijrijder in de auto zat, raakte niet gewond. De zomervakantie is net begonnen en na wekenlang mooi weer valt het nu flink tegen. Regen, wind en weinig zon. Hoe slaan de vakantiegangers zich hier doorheen? Wie is der Urlaub in Zeeland jetzt? Sehr schön. Mir hat sehr gut gefallen. Bis aufs Wetter heute ist natürlich etwas nass. Macht es dann heute auch Spaß, wenn es so regnet? Ja, net zo. Jij was aan het hardlopen. Hoe is het hier zo in de regen? Typisch Zeeland, hè? Wie is der Urlaub? Urlaub war super, Hochzeitsreise, 50 Jahre verheiratet und 75. Geburtstag. Und warum habt ihr dann ausgerechnet Zeeland gewählt? Das heißt, Zeeland haben wir geschenkt gekriegt von den Kindern. Hatten Sie nicht etwas anders erwartet als das hier? Nein, wir haben uns vorher informiert. Wir haben schon 2 schöne Tage hinter uns. Die waren super, mit Sonne. Zeeland ist noch immer schön mit Regen. Zeeland ist immer schön mit Regen, ist unser Lieblingsort. Und da werden wir auch weiterhin immer hinfahren. Toch is zwemmen met een zonnetje net wat leuker, al zit dat er nog even niet in. Want het is de verwachting dat het tot en met dinsdag nat blijft. Met zijn roze pausmobiel maakt hij een opvallende entree op festival De Ballade in Terneuzen. Cabaretier Michael Harte maakt er een heus feestje van tijdens zijn kerkdienst. Halleluja! Halleluja! Broeders en zusters, wat fantastisch dat jullie er reden. En getrotseerd. En jullie waren natuurlijk benieuwd naar de droge humor van Dromia Harte. De kerkdienst op festival, ja, dat is met een knipoog deze, hè. Maar Michael Harte die kan het mooi vertellen. En ik kom hier al een paar jaar. Dus ik ben benieuwd wat we gaan krijgen. Ja, dat is van het begin af aan al zo. Michael Harte natuurlijk. Ja, Michael Harte is de ballade volgens mij. Dus dat hoort gewoon zo. Het is echt wat ze allemaal verzinnen. Als ze al opkomen met de pausmobiel, dat is al fantastisch. En dat hoort erbij. Bent u zelf ook gelovig? Nee, dat niet. Nee. Gelukkig hoeft dat ook niet, want de dienst is geen plechtige bedoeling, maar een mix van stand-up comedy, gospel en sketches. En je kunt zelfs je zonde laten vergeven. Nou, ik hoop dat me inderdaad vergeven wordt dan. Durf je wat op te biechten? Nee, dat ga ik niet doen voor camera. Heb je nog even? Zo'n stapel. Als het daarover gaat. Maar daar zijn we mens voor, hè? Wilt u wat opbiechten? Ik drink wel eens een biertje te veel. Maar dat maakt het meezingen op deze laatste dag van de ballade natuurlijk wel een stuk makkelijker.
We hadden te maken met wisselvallig weer dit weekend en vandaag was er sprake van veel bewolking en neerslag. We kregen regelmatig te maken met regen en ook regenbuien. En er kon ook lokaal flink wat neerslag vallen, vandaag 10 tot 15 mm op sommige plaatsen. In de loop van de middag was het wel af en toe even droog, maar het bleef buiig. Met een temperatuur van 18 tot 21 graden. Vanavond en vannacht blijft het bewolkt. Soms valt er ook nu en dan nog wat regen. Bij een minimumtemperatuur van 16 tot 18 graden. En een matige tot vrij krachtige noordwestenwind. En ook morgen hebben we nog te maken met enkele buien, maar wel af en toe ook zon, vooral in de middag. En dan wordt het ook wat droger. En de noordwestelijke wind is krachtig, windkracht 6. En daarbij zal het maximum komen te liggen tussen 18 en 20 graden. En ook dinsdag verloopt nog buiig, met daarbij wel ook geregeld de zon en een temperatuur van slechts 19 graden. Maar later in de week zien we dat het weer droog en vrij zonnig wordt, met ook wat hogere temperaturen. 21 graden op woensdag en 25 graden op donderdag. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.